belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De extra opent met het bericht over een ernstig auto-ongeluk dat zich gisteravond in Bandabau heeft voorgedaan. Op de weg naar Bandabau, ter hoogte van Wakawa, kwamen rond 8 uur 's avonds een pick-up en een minivan met elkaar in botsing. 2 inzittenden van de minivan kwamen daarbij om het leven. In totaal raakten ook 3 mensen gewond. De politie onderzoekt de zaak. In Nederland is gisteren een 30-jarige Curaçaose vrouw door haar ex-partner om het leven gebracht. Het gaat om Racheline Conceição. Ze werd op straat neergestoken door haar ex-partner. Daarbij was de 6-jarige dochter van de vrouw ook aanwezig. Zij is niet gewond geraakt. De ex-partner probeerde zich daarna van het leven te beroven door van een brug te springen. Hij ligt momenteel in het ziekenhuis. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come abo. De Curaçaose regering heeft gisteren de coronamaatregelen die op 7 januari waren ingevoerd voor een periode van 10 dagen weer verlengd. Dat is een gevolg van het toenemende aantal besmettingen. Volgens minister-president Gilmar Pisas is de time-out een succes geweest en volgde daarom nog een periode van 10 dagen. Daarin geldt onder meer de avondklok nog steeds. Dat betekent dat alle winkels en uitgaansgelegenheden uiterlijk 9 uur dicht moeten. Iedereen moet voor 10 uur 's avonds thuis zijn. Er waren gisteren op Curaçao bijna 12.000 actieve coronabesmettingen. Er liggen 53 coronapatiënten in het ziekenhuis, waarvan 13 op de intensive care. En minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga gaf gisteren tijdens de persconferentie van de overheid aan dat er sinds eind december 22 mensen zijn overleden als gevolg van een COVID-besmetting. Volgens haar moet iedereen goed op de signalen van zijn of haar lichaam luisteren. Minister-president Gilmar Pisas gaf verder aan dat naar alle waarschijnlijkheid het CEOS zal worden gebruikt voor de opvang als er meer COVID-patiënten in het ziekenhuis moeten worden opgenomen. CASHA, de organisatie voor kleine hotels en appartementen, luidt de noodklok. De organisatie vindt dat de overheid niet luistert naar hun zorgen over illegale verhuur aan toeristen. Alle leden van CASHA moeten aan alle regels en voorwaarden voldoen, maar er is een groep mensen op Curaçao die zich niet aan de regels houdt en illegaal verhuurt. Volgens CASHA is het probleem al jaren bekend bij de overheid, maar gebeurt er niks. De organisatie wil dat de overheid hierop nu gaat doorpakken.
Commissarissen van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten zullen in de toekomst ook moeten worden gescreend. Het gaat om een zogenaamde veiligheidsscreening. Dat heeft minister-president Kilma Pik-Pisas in een nationaal decreet bekendgemaakt. Tot nu toe geldt alleen de functie van directeur voor de Centrale Bank als een functie die gescreend moet worden. Maar volgens Pisas is het belangrijk dat ook andere mensen die belangrijke functies binnen de bank hebben, goed gecontroleerd worden. Het idee om de carnavalsvakantie te gebruiken om de achterstand in het onderwijs in te halen is van tafel. Dat heeft minister van Onderwijs Sitré van Heijdorn gisteren bekendgemaakt. Hij had het idee eerder deze maand bekendgemaakt omdat hij vond dat op die manier leerlingen die een achterstand hadden opgelopen door de vele coronamaatregelen geholpen kunnen worden. Maar na gesprekken met de onderwijssector heeft de minister het plan van tafel gehaald en denkt nu aan een andere mogelijkheid om te zorgen dat kinderen niet het schooljaar eindigen met een grote leerachterstand. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.